Dat zelfklevend zand, of zogenoemd Brusselse zand, dat evenwel uit Maastricht afkomstig is, is het hoofdbestanddeel voor de buitenvorm van de klok in wording. Daarover komt nu nog vloeibare was die voor een glad oppervlak moet zorgen. En zo ontstaat een wassenklok of valse klok. Vals omdat zij een exact model is van de echte klok die gegoten moet worden. Het is namelijk het Brusselse zand dat, samen met de dunne waslaag, de dikte van de toekomstige klok bepaalt. Als dan ook nog het kroonmodel bovenaan zijn plaats gekregen heeft, is de valse klok voltooid en is het ook duidelijk hoe de echte klok er uiteindelijk zal uitzien.
stonk. Sorry. 방금 아슬아슬해 돼지가. 한참 내려가.
ik zal het laten zien.